Zang, dans, muziek, theater en acrobatiek staan deze week centraal tijdens het jaarlijkse try-out van het Rijland College. Leerlingen van de school stralen op het podium van Schouwburg Venray. Een van de mensen die al jarenlang achter de schermen een bijdrage levert aan het culturele spektakel is muziekdocent Serge Koenen. Nou, ik ben er heel de tijd bij. Sinds 2008 heb ik meegedaan, samen toen nog met Leo Peters. Dus in een duo. En dit jaar doe ik dat ook nog steeds. En ja, de mensen, degene die nooit zo genoemd wordt, degene die zich altijd achter de schermen flink inzet voor de decorploeg, dat is Rob van den Munnikoff. En die steekt er ook heel veel tijd en energie in om met de kinderen de decors te maken en zo. Dus dat wil ik even graag genoemd hebben. Wat is try-out? Wat doen jullie? De try-out is een cultureel evenement op een school. En in het beste geval zou het laten zien wat het talent op school allemaal vermag. Dus er zit dans, theater, allerlei disciplines, sport krijgen we te zien. En het leukste is dat kinderen vooral zelf ermee bezig zijn en ook achter de schermen ermee bezig zijn. Dus van het opbouwen van de decors tot het regelen van het beeld en geluid. Nou, dat vinden we prachtig om te zien dat het allemaal lukt en dat dat een beetje georganiseerd verloopt. Dat gaat van langzaam van chaos, trechtert zich dat naar een beetje structuur. Joke Grisé was woensdagochtend een van de enthousiaste artiesten tijdens de try-out. Voor de basisschoolleerlingen bracht zij een mix van theater en zang. Ja, origineel komt het uit een musical uit Engeland. Waarin de meisje eigenlijk helemaal verliefd is op een of andere Starbucks medewerker. Dus ja, dat liedje. Was je zelf tevreden over het optreden? Ja, het ging veel beter dan de generale. Generale ging niet fantastisch, maar vandaag ging het goed. En nu nog de echte optredens vanavond en morgenavond? Ja, nu vanavond nog en dan morgen vroeg en avond ook weer. Zang, is dat jouw passie, jouw hobby? Ja, ik zing in een zanggroep elke week op vrijdag in Vielingsbeek. En ja, dat is heel leuk, dat is echt een hobby van mij. Wil je er ook verder iets mee gaan doen, professioneel? Ja, graag natuurlijk, maar ja, zo goed ben ik nou ook weer niet, denk ik. Jana had de eer om als een van de presentatoren de show aan elkaar te praten. Ook die hadden de nodige tijd gestoken in een goede voorbereiding. We hebben de tussenstukjes voor de pauze en na de pauze hebben we allemaal voorbereid, maar verder willen we het eigenlijk spontaan houden. Dus hebben we vooral spontane vragen en leuke gesprekjes met de deelnemers. Ja, maar je moet toch wel weten wat ze gaan doen, toch? Ja, natuurlijk. Dat hebben we ook allemaal in het draaiboek staan. En we willen ook het liefst vragen stellen over wat ze hebben gedaan en hoe ze hebben voorbereid en wat voor groep ze zijn. En hoe ze bij het idee zijn gekomen mee te doen. Hoe zijn ze bij jou terechtgekomen om te presenteren of heb je jezelf aangeboden? Ik heb ook de VWO 6 Act georganiseerd. Dus ik had al meer contact met meneer Koenen gehad. En toen kwam ze iemand tekort en toen vroegen ze of dat ik graag wilde helpen. En dat leek me wel heel leuk om te doen. Ja, is dat echt jouw debuut of doe je wel eens vaker presenteren of iets? Nee, ik heb nog niet echt gepresenteerd. Ik hou wel van fotografie en film maken. En ik wil later ook visuele communicatie gaan studeren waarschijnlijk. Dus ja, het ligt allemaal wel een beetje in dezelfde richting. Het lijkt me ook heel leuk om wel meer ermee te gaan doen. Dus ja. Je hebt nu de helft erop zitten, zijn jullie tevreden? Ja, we zijn tot nu toe heel tevreden. Het loopt allemaal heel soepel. We moeten er nog een beetje inkomen de eerste keer, maar het komt allemaal helemaal goed. En we hebben nog 3 shows te gaan.